Zit je samen weer op zo'n 80. Hier zit ik samen weer op zo'n 80. Ja, dat is 80 dan. Ja. Ik ben Akke Kos en ik ben haast 73 en nu ga ik het rijbewijs halen. Ja, ik dacht op een gegeven moment, ja, mijn man hier vaak is een klacht en weer vaak een dag net fit. En dan komen we nergens in, dan moesten we wel eens nog afspraken afzetten en we konden net een boodschap. En toen dacht ik, ja, zeker het aan dan maar eens leren. En ik had er een maand of 3-4 op praktiseerd en het was steeds meer van, ja, ik denk ik maak het al doen ook. Nou, en toen ga ik dat tegen mijn man zijn. Ben je nou ook blij dat je de rijbewijs hebt? Ja. Ja, echt wel. Want rijd je nou ook een soort? Ja, ik heb de 23 augustus hel en ik ga haast alle dagen nog al rijden. Dus, En wat voor dikjes rijd je dan? En hoe hoge afstand hebben we het dan? Nou, ik ben 2 keer naar Wiens geweest. 1 keer over Lekkem en 1 keer over Halm Bedaard. En ben naar Garrediek geweest. Wel door de Sneldiek, wel door de Heek. Ik ben een paar keer naar Sint-Anne geweest, en naar Menaam en naar Duinem. Ja, en een paar keer naar Ljout, naar de MCL. Maar het is de bedoeling dat je jongens een heel stuk verder gaan? Dat is echt de bedoeling, ja. Een paar keer per jaar dat we naar Duitsland gaan. Dat is wel de bedoeling. Ja, dan wordt het dus de autobaan. Dat is heel wat anders, dat dikje in de wiers. Ja, nee, misschien naar Garrediek zit je ook al op Sneldiek nog. Fahren auf der Autobahn. Wir fahren auf der Autobahn. Iedereen vindt het Iedereen leuk. vindt het prachtig. Iedereen praat erover in de WAP. Ja, En felicitaties en Ja. bloemen en kaarten. En, ja, heel ja, leuk. geweldig. Ja, telefoontjes. Ja, waarom is gerust op haar, ja? Ja. Op die leeftijd dan, hè? Waarom heb je het niet jeder hellen? Omdat ik bang was en ik vond het net nodig. Mijn man weer van de zaak altijd met de auto onderwijs en ik weer die de winkel en de huishouding. En 2 auto's, dat kon sowieso net. Dus ik zei, nou, ik begin er net aan. Het had helemaal geen zin door Ries toch, dus dat hoeft net. En nevens mij heb ik nog wel een grappig moment maken, want dan komt dat moment dat je dat rijbewijs ophelt je mooie. Ja. En wat vrees je dan? Nou, toen zei die man, ga je het orderbewijs ik bij je? Ik zei, nee, dit is mijn eerste. En toen zei hij me al wat vreemd aan. En toen dacht ik, nou, hoe kan dit doen? Maar Dat is leuk. ja.